Dit is weer een nieuwe Draphoed, de in de Limburgse kleine taal gesproken podcast, hoe het Limburggevoel centraal staat. Presentatie is in hang van het Limburgs Weermeidje en Druppel. Hallo, dit is natuurlijk weer de nieuwe podcast van het Druppel en het Limburgs Weermeidje en wauw, de zomereditie. Ja. We hebben het over een ganse mooi. Oh, dat is al een swingen, hè? Ja. En dan met deze temperaturen. Ja, we hebben het overleefd, hè? Ja, het WK niet. Nee. Daar vertel ik over, hè. Maar ja, het is natuurlijk echt de zomereditie, hè. Want het weer is er echt nog. En dan ben ik eens benieuwd hoe die gedichtje over gaat. Heet. Och nee, het geit. Zweet. Boh, jo, een gans na het kleed. Heet. Nee jong, ik heb de airco aanstaan. Zweet. Jo mannen, ik heb het in mijn sokken staan. Heet. Boterhammendozen met keulelementen in de tasje. Zweet. Nu kom op zeg, gewoon die gaat dikker wassen. Heet of zweet, maar weet dat het oog weer overgaat. Ja, we hebben de laatste 2 dagen vooral een beetje kunnen ventileren. Hè. Een beetje. Beetje de deuren tegen open, vensters open en dan even de koude wind 's nachts door de hut. Hè. Maar Ja. het keurt nog niet erg af. Hè. Nee. Die wolken ook uit erin gedreven, hè. Wie ze dat ook heeft verteld. Hè. En dan is het plaatselijk wel een beetje regen, maar ja, dan krijg je verdamping en wordt het vochtig en weet ik wat allemaal. Ach, het is allemaal niks. Maar het is zomer, jongens. Het is zomer. Ja, met heel veel leuke dingen in deze podcast. Echt leuk om de zomer door te komen. Dus laat je verrassen en heb een leuk zomerliedje. Ja, ik denk dat Wild Water van Ton Geurs, dat wel al eens kent in de richting komen, hè? Ja. Wild Water. In die ogen zit een glitter, wie de zon boven de Maas. En een lach die zo fris is, wie november vroeger was. Als me gaan kiest, dan weer ik ganz warm in mijn hart. Ik kan me niet meer voorstellen, zonder dich te zien. Best wie een wild water, het glanst in de zon. Wie een wild water in een regenton. Best wie een wild water, zo fris en zo kloor. En opeens is er niks meer, wie het vroeger was. Een stem, zo helder, wie een vogelke dat zingt. Die hoorglans prachtig, wie zeide in de wind. Een woord was te weinig, een woord was al te veel. Te vertellen wie het me geeft, te beschrijven het gevoel. Best wie een wild water, dat glanst in de zon. Wie een wild water in een regenton. Best wie een wild water, zo fris en zo kloor. Maar ben des er niks meer, wie het vroeger was. Hadio, hey, hadio, hey, hadio, hey, hadio. Hadio, hey, hadio, hey, hadio, hey, hadio. Best wie een wild water, dat glanst
in de zon. Wie een wild water in een regenton. Best wie een wild water, zo fris en zo kloor. En dan ben ze dan niks meer, wie het vroeger hoort. Best wie een wild water, dat glanst in de zon. Wie een wild water in de regenton. Best wie een wild water, zo fris en zo kloor. Maar er ben zes dan niks meer, wie het vroeger woont. Dat was Wild Water van Ton Geurts. Ja, en even een eigen belevenis aan u vertellen, want vroeger, het was niet eens zomer, maar wel wild water. Ik wou boete spelen, maar ik word bewaarlijk verkouden. En mijn pap, die zag, gang niet naar de Maas. Ja, en wat deed ze dan, hè? Als beginnende puber? Dan gaat ze toch naar de Maas, hè? Dus ik naar Turp in, want daar worden vriendjes ook, vanuit de Turp naar de Maas. En wij vult in de Maas. Jus, ik, in een draaikolk. Hoe nog? En ik kom er niet meer uit, hè. Dus die mij met z'n allen eruit gehaald, hè. Ja, ik terug naar de meneer over ons verzameld houden. Daar hebben we een grote blauwe overal gekregen. Opgerold en zo naar huis. Je kan je voorstellen dat de pap er niet heel blij met wordt. Ja, en dan kan ze natuurlijk ook geen smoesje meer verzinnen, hè? Nee, dat, ja, die kleiertje zou fijn in een tuutje bij me gaan, dus... Mijn god, ja, het is gevaarlijk ook, hè, de Maas, hè. We hebben het onlangs weer gehoord op het nieuws, hè. Maar, de wil ze toch verkoeling hebben, hè? Ja, dat wordt wijntje het vroeger nog net niet. Oh, nog. Het ging meer om wild water, hè. Ja, wild water. Ja, dat klopt. In de tijd is het natuurlijk het wilder dan in de zomer. Maar de Maas is verraderlijk. En nu was ik ook dat ze eigenlijk ook nog niet echt, zeg maar, mag zwemmen in een kanaal. Oh. En daar lagen weer ook immer. Als ze zo'n fijne, zo'n laaier, zeg maar, dan kozen ze de schepen met laaien, met zand. En dan sprong van de laaier, sprong van zo in de kanaal. Maar, daar komen we straks op, hè. Want we hebben nog een rubriek, eigenlijk ook, het gaat allemaal even zwemmen. Maar we moeten even terugblikken, hè, want vorige nacht hebben we gezeten, hè. Ja. Het was zwaar teleurstellend, hè. Ja. En het eindigt op E. Ja, ja, maar laten we eerlijk zijn. Hè. Kijk, ik vond wel dat de Marokkanen wel echt gaaschoven. Hè. Ja, er wordt toch het meer vuur in de ogen, hè. Ja, die oude terecht van dit moeten we gewoon doen, hè. Dit moeten we gewoon doen. En ik zag, ja, de Hollanders gaat afwachten zo. En ja, we gaan een tactisch spel spelen. Maar ja, dan moest je niet te veel nadenken, hè. Dat moest gewoon, hè. Ja. En dat zag ze dus wel duidelijk bij de Marokkanen. Ja, en van de andere kant, als de Hollander opkwam, dan zaten ze helemaal klem, hè. Dus, Ja, en toen wisten ze niet meer hoe ze met de bal her moesten, ja. Het was een spannende pot voor te kijken. Het heeft lang geduurd. Ja. Want op een gegeven moment zei ze tegen mij van, ik hoor de vogeltjes fluiten. Ja. En dat is voor ons wel heel lang geleden. Ja. Want ik weet ook dat we een keer vroeger uit de café kwamen. En dan hoorden we ook de vogeltjes fluiten. Hè. Ja. En ik draaide mij dus om naar de route en het wordt alweer klaar. Hè? Ja. En probeer dan nog maar als een uurtje terug naar bed te gaan. Dat gaat echt niet. Hè. Ja, uiteindelijk met veel schravel is het dus gelijk om nog een uurtje bij te slapen. Ja, even bijdenken, maar het was, potverdomme, wat waren de nachten. Maar het kwam ook vooral dat we toch al het slaaptekort houden van die hete nachten. Hè? Ja. Ja, en wat ga je dan doen? Hè? Dat WK is nu eigenlijk voor ons gedaan. Hè? En ook voor onze buren hè? Uit Duitsland. Hè? Dus ja, dan wil ze eigenlijk in de gaten. Hè?
Maar we hebben nog een kans, hè. Ja, we hebben de Belgen nog. Ja, de Rode Duivels, hè. We gaan we daar bij zetten, hè. Ja. We gaan we de Peurleuver en dan gaan we Ik ga er dan gewoon achter staan met z'n allen, hè. vol supporten. De Rode Duivels die gewoon voor een oranje jasje Ja, houden. ik koop me bij zo'n feestwinkel duveltjes oren en doe een tjus of ik in de baas ben. Hé, maar dat is echt van het jasje, hè. Voor hebben je zo'n jeugdjas, hè. Ja, oh god, oh god, oh god. Hoe moet je met? Ik vind het daar voor €1. Ja, verlaten of zo gaat dat. Ik heb ze niks met, hè. Oh, ik doe hem wel pimpen. Ja, zeker. Zet ik achterop, Kluivert, penalty killer of zo gaat dat. Ja. Penalty, ja. Ja, maken we het ervan. Het gaat voor de carnaval. Ja, zeker. Nou, dat een beetje over de actuele stand van zaken. Hè. Maar dadelijk hebben we het natuurlijk over alle evenementen van de maand juli. Althans alle, we hebben de highlights eruit gehaald. Hè. De betaalbare of zelfs gratis festivals, die komen natuurlijk aan bod. En dan gaan we nu even luisteren naar een liedje van Patty. Wat kijkt ze me aan? Nee, jong. De beste kluts kwijt. Och ja, ik heb nog een buurt klaarstaan. Je moest eerst een... Ja, over een supporter 2012. Wat was dat? EK? WK? Ja, zo gaat. Ja, zo gaat het. Jan Gerards heeft er een buurt over gemaakt. Dat gaat over een supporter, hè. Ja. Want dat was wel natuurlijk leuk, hè. De oranje stoet en alles, hè. Dat hele gebeuren, hè. Maar ja, toen waren we helaas hoogstruut gevlogen, hè. En Jan Gerards heeft er een buurt van. En dat wil ik wel even opzetten. Dan gaan we dan een liedje draaien, of nee? Of gaan we nog weer moelen? Nee, een buut en een leedje. Buurt en een liedje, hè? Ja, dan komen ze. Nederland, oh Nederland, je was bijna kampioen. Maar die rotte stom Spanjaarden, die sangria soepers, die paella pikkers, die hebben strontje lekker de Nijtsel de Jong niet in vorm horen. Ik wil ook met geen ene Spanjaard meer te maken hebben. Want de Sinterklaas nog ooit een keer riskeert om bij ons aan de deur te komen. Dan trek ik hem zijn eigen zak over de koppen. Maar nu komende zomer gaat het gebeuren, hè. Holland Europameister, Duitsland Jägermeister. En dat werd gehaaien in Polen. En alle Poolse mensen willen zelf gaan kijken. En dan begint het pas half juni, hè. Dan zie je het sperjeseizoen afgelopen. Ja, alleen moet ik 2 uur voor elke wedstrijd van Oranje al in het stadion zien. En dan moet ik het heel speelveld vol liggen met uitgevaaide gezetten. Vanmorgen heb ik gezegd, op papier kunnen we van iedereen winnen. Ja, en ik oefen nu al de ganse dag de liedjes die wat we van de zomer moeten zingen hebben. Want vanmiddag onder het wandelen heb ik dat liedje nog geoefend van... Het is stil aan de overkant, stil aan de overkant. Kunnen we een vrouw neven zetten, jong, doe lupsie tegenover het kerkhof. Nee, en ik ben niet alleen gek voor Oranje, ik kijk naar alle voetballen. Ik kijk ook elke zaterdag naar de Bundesliga. En dat is voor mij het schoonste wat er is. Dan verlies al die Bruce. Ja. Ja, voetbal is ook voor iedereen.
Want bij ons, bij de voetbalclub in Bezer, hebben we zelfs een oogarts. Die traint de pupillen. Ik kan me ook niet voorstellen dat iemand totaal geen verstand heeft van voetballen en dat ze Ajax-supporterbus hadden. Wat een kroon bij Ajax. Ja, in plaats van André Kuipers houden ze beter Cruijff in die raket kunnen zitten. Want hij is het gewend om in een ruimte te lullen. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Es weet dat lukt mich langs niet watsen. Ligt te bakken in de zon. Kreeg het koud, ik denk wat had ze. Steekt me gimmels in mijn zon. Weer de zon op eens verduisterd. Meen ik dat ik verrek. Irritatiefactor 50. Waarom steeds zo uitgerekend op die plek? Gang goed, mijn zon. Schuif op. Ligt niet voor niets, niet in de scheem. Gang goed, mijn zon. Schuif op. Zo kreeg ik geen bruine kop. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Likste einde liggen ze lekker. Met de batsen in het zand. Te genieten van het zunke. En die flesje zonnebrand. Weer de zonnewens verduisterd. Meen ik dat ik verrek. Irritatiefactor 50. Waarom steeds zo gerekend op die plek? Ja, hallo, hier, hoor ze mich niet. Gang goed, mijn zon. Schuif op. Ligt niet voor niets, niet in de scheem. Gang goed, mijn zon. Schuif op. Zo kreeg je geen bruine kop. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Nee, ik speur het weer. Weer gek van dat soort lui. Weer gek van dat soort volk. Het is mijn zon. Het is ook mijn zon. Oeh, kak, een wolk. Doe donderbok eens even lekker op. Gang goed, mijn zon. Schuif op. Ligt niet voor niks, niet in de scheem. Gang goed, mijn zon. Schuif op. Gang goed, mijn zon. Schuif op. Ligt niet voor niks, niet in de scheem. Gang goed, mijn zon. Schuif op. Zo kreeg ik geen bruine kop. Van dat soort lui, gang goed, mijn zon. Zo kreeg ik geen bruine kop. Ja, en zo wie je hebt kunnen horen, ik kwam Patty Pampam meteen achter die buurt aan, hè? Achter de Jan Gerards aan. Want de Jan Gerards, hij stond Patty Pampam in de zon. Gang goed, mijn zon. Het laatste nieuwe liedje van Patty Pampam. Ook heel leuk. Heel leuk. En natuurlijk, ja, gewoon goed mijn zon. Sommige lui worden blij dat immers in de schaduw stonden. Hè? Ja. Of dat in ieder geval in de schaduw verzorgden. Hè? Want 40 graden, dat gaat toch nooit eens meer over. Hè? Nee, het wordt een beetje tuffer. We hebben van alles gedaan om een beetje koel te zijn. Ja. Maar ja, niet veel alleen. Want bij de Hornbach worden alle ventilators uitverkocht. Hè? Niet alleen daar. Maar zo was zelf een ventilator voor zich staan. Ja. Dat was zo pijnlijk, hè? Ja, dat deed pijn, ja. Denk Dat ze, deed pijn. klant is koning en wij hebben de ventilator voor zich staan. Hornbach zelf. Ja. Ja, maar ja, goed, die lui, ja, die moeten dat toch ook werken in zo'n warm loods, hè, zeg maar, hè, zo'n warm hal. Hè. Dus natuurlijk, en sowieso, eigenlijk voor alle werkenden, hè, als ze op dit moment, ja, ook in de zorg, hè, die lui willen toch verzorgd werden, gedoucht werden, dat weet ik wel allemaal. En dat met 40 graden.
Ik heb het met ze te doen. Die moesten gewoon met de tillen in een winkelkar doen en door de Weststraat. Oh. Ja, misschien een idee, hè? Ja. Ja. Even lekker met de beustel over de rug. Wisselig. Maar we zijn natuurlijk, zoals gezegd, aangekomen bij puur geneten. Ja. Zo hebben we het genoemd, hè? Ja. Puur geneten. En dat gaat natuurlijk over wat is allemaal los van ijzer tot de monkerij. En zelfs over de puil. Ja. In België. Er is genoeg te doen. Laat ik aftrappen met het wat natuurlijk hoe Limburg geweest is. En wat ieder jaar terugkomt. En hoe prachtige koninginnen staan. En prachtige koningen. En prachtige bielemen. En marketanten. En fluitkorpsen. En drumbands. Ja. En... Scheetwedstrijden. En... Drummen. En... En feesten natuurlijk. Ja. Ja. En ik pilsje meer. Ja. Maar, hoe heb ik het dan over? Het OLS in Melik. En dat is komend weekend is dat natuurlijk booming om te zien. Hè? Ja. Daar moest ze echt naartoe. Hè? Maar echt het begint trouwens nu, morgen, dus eigenlijk vandaag, want we zijn vanavond aan het opnemen, hè, tot er morgen klaar staat. Ja. Maar vandaag zitten de kindertjes ook nog aan de beurt. Ja, Eerst, hè, dat wordt kinderoorla's. goed gesteld, hè. Door de hitte. En begripvol, hè, want ja, met dat weer is natuurlijk voor die kinderen ook niet te doen, hè. Nee. Nee, dat is inderdaad. En ook heel leuk om naar te kijken, want die hebben geknutseld op school. Die hebben echt complete outfits. Mama's, papa's, iedereen heeft geholpen om ze echt te laten showen en te laten stralen. Ja, dat En is echt mooi. Hopelijk pakken ze die shutter-traditie op die manier ook op om later natuurlijk bij die echte shutterier te gaan. Ja, of ze kunnen al beginnen als bordjes dragen. Zo gaat. Ja. Vroegden ze trouwens in Warmend hebben, de shutterier. Ja. Nu je beurtjes dragen. Meld te gaan. Ook al best met 20 maanden, maar voor 20 beurtjes. Ik heb toch nooit gehoord, hè? Nee. Ja, dat OLS, dat gaat beginnen. Maar... Ja, zeker. Komende donderdag, dan kan ze ook gaan kijken bij het MFC in Zusteren. Daar speelt de Raad van Bestuur. En die Raad van Bestuur, die komt ook 4 juli bij Hard Rock in Oorsbeek. Daar kan ze om 7 uur kan ze luisteren naar rockmuziek. En dat is dan aan de Schepenbank in Oorsbeek. Dan ga ik even de Peul over. Dan ga ik naar Boom on Tour. En dat is muziek in Neer-Oeteren. En dan doen ze de aftrap van de zomer om 3 uur in Neer-Oeteren. En dat is zaterdag. 5 juli, dan is de zondagmarkt. Dat start in Genk Centrum. Dus de ganse zomer. Op zondag, de zondagmarkt in Genk. En 5 juli is ook natuurlijk in Geleen Doedag. Dat is ook al een eeuw oud, hè? Zo, dat is al van wie ik nog jong was. En dat is lang geleden. Ja. Maar wat dat is... Oh nee, dat is de geraniummarkt, hè. Dat was vroeger op een eindje. Koningsdag. Is dat het Koningsdag? Of Koninginnen wordt het vroeger. Oh ja, ik wil zeggen, dat zit me toch bij in Geleen ook het van een markt was. Maar in ieder geval, Doedag 5 juli in Geleen. Dan 9 juli de openingsparade van het WMC om 6 uur in het centrum van Kerkrade. En dat WMC, ja, als ze van muziek is en van korpsen en showbands en weet ik wat allemaal, ja, dan is Kerkrade the place to be, hè. Want daar gaat het helemaal los. En zoals gezegd, de openingsparade, dat is natuurlijk ook heel mooi om al naar te gaan kijken. En dan kan ze gewoon naartoe gaan, centrum van Kerkrade, om 6 uur op 9 juli. Maar gisteren, dus 8 juli, was bij het Vijverpark in Brunsum een NAVO-concert. Om 3 uur. En dat is ook echt de moeite waard om eens gewoon te luisteren. Want Brunsum heeft wel
een dikke week geleden laten zien, hè? Wie Ja. feestelijk de stoet daar met Ja. de parade. De parade in Brunsen, dat was ook prachtig om naar te kijken. Dat is inmiddels geweest. Even kijken, dan gaan we naar Mazeik, want daar start vanaf 9 juli elke donderdag muziek in Hartje Mazeik. En dan kan ze dus elke donderdag in de zomer nog gaan kijken. Is dat de welbekende Parkies? Nee, wat dat dacht ik al als ze dat ging zeggen, hè. Dat is een dag later. Dan begint Parkies weer in Neer-Oeteren. In het parkje van Neer-Oeteren. Ja, dan kan ze nog kijken naar topoptredens. En dat is over gans België, het Parkies, hè. Ja, maar Smechelen ook, hè? Ja, tot aan de kust, hè. Dat Ja, is ja. overal. En dat is echt leuk en vrij toegankelijk. En dat is een echt leuk, sfeervol muziekevenement. En dan ook in een prachtig, meestal in een parkje. Want het Ja. heet Parkies. Ja. Toch? Ja. Nou, van Parkies gaan we door naar 12 juli. Want dan is in Limburg, in het kasteeltje, de internationale Schele Wixerdag. Ah! Hebben we het op ze nog? Zeg ik nou of ze gaat daar. Ja, dat zei ik nou. Dat wordt weer georganiseerd, hè. De ganse happening. Hè. Noem niks serieus toch, hè, want daar gaat het niet over. Het wordt gewoon een feest weer. En dat is weer voor de zoveelste keer georganiseerd toch. En ook de 12e is de jaarlijkse Corneliusmarkt in Herlerij. Ah. Dat is heel beroemd en Ja. met veel kruimkes. Ja, ja. Dus 12 juli hoeft ze net stil te zitten, want dan kan ze ook naar Tegelen. En Tegelen is ook een markt met allemaal snuisterijen en alles. En ook een historisch, ja, zeg maar een stukje historie voor Tegelen, dat er dan de markt is. Maar in de botanische tuin in Kerkrade, daar hebben ze ook 12 juli gehad. En dat is namelijk ook gerelateerd aan het WMC. En er is ook een soort openingsweekend van het WMC. En dat kan ze gewoon bekijken daar. Dus we hadden een entree, maar dan hebben ze ook entree tot de botanische tuin. Ook moeite waard om eens te bezoeken. Dan ga ik naar Kinrooi. Want daar is een voorstelling, en dat nummer is van TVL, hè? TV Limburg. En dat is vertellingen. En dat betekent, ja, gewoon, dat is humor. Daar kan ze gewoon ook vrij toegankelijk in. En dan krijgt ze zelfs een Martenspilske cadeau als ze daar binnenkomt. Ja, altijd verfrissend, toch? Ja, zeker. Allemaal één pilsje, maar niet zo goed. Het gaat om het gebaar, hè? Ja. Vanaf 7 uur dus naar Kinrooi, 15 juli. En daar kan ze gewoon een lachen van wat daar allemaal te vertellen is. Dan 15 juli kan ze natuurlijk ook naar de Sferenmarkt in Arsen. Want daar is dus elke woensdag in de zomer is de Sfeermarkt van Arsen. En dat start dan 15 juli. Gewoon ik naar Epe. Want daar is weer 17 juli het EK Gaffelhangen. Oh. Gaan ze weer aan een reek bammelen. Ah. Ja, dan steken ze een reek in een bal strooien. Dan gaan ze dan aan hangen. Dan moeten ze kijken hoe lang ze kunnen blijven hangen. Nou, maar eromheen is natuurlijk, ja, muziek. Zo'n boerenparty. Boerenparty, ja, dat is gewoon sfeervol. En natuurlijk heel leuk om naar te gaan kijken. Het EK Gaffelhangen in Epe, 17 juli. En wil ze het gaat rustiger aandoen en hult ze van paardensport, dan kan ze 17 juli naar Hulsberg, want dat zijn de Limburgse regiokampioenschappen paardspringen. Per springen. Ja, Ja, want dan hebben ze dressuurwedstrijden, maar dat hebben Ja. ook niet springwedstrijden. Ja, dat is wel mooi om naar te kijken. Ja. Ja. Inderdaad. in Hulsberg. Inderdaad. Die paard werden natuurlijk vervoerd door grote wagens en zelfs vrachtwagens. Maar wel ze vrachtwagens gaan kijken, ja, dan moesten ze naar Megaland. Hè. Megaland, dat is Pinkpop. Daar is wel een grote vlooienmarkt, er zijn andere evenementen. Maar dat weekend, 18 en 19 juli, dan is er de Truck Aid. En daar staat het boom en boomvol met vrachtwagens. De ene nog chiquer dan de andere. Dat klopt. En gepassioneerde vrachtwagenchauffeurs. Hè. Ja. Lui die voor hun vak gaan, maar die natuurlijk, ja, om het
misschien een beetje oneerbiedig te zeggen, ze houdt volgens mij meer van de vrachtwagen dan van de vrouw. Ja? Dat is op het randje, was het Ja. zei. Dat is op het randje. Lijkt eraan, ze misschien gooien boterhammen door. Want sommigen hebben ook echt de naam van de vrouw voorin, Ja. of van de kenjer. Ja, Nou, dat ving ik op het randje. Op het randje, hè? Ja. Maar ja, ze zijn natuurlijk wel echt trots op hun wagen. Ze zijn ook, hè. meestal wel een beetje freaks. Ja, maar dat mag er zijn, Maar ga dan nog kijken, dat is echt leuk om te zien. En er is natuurlijk ook muziek en eten, van alles te doen. Hè. En ook voor de kleintjes, springkussens en zo. Dat wordt echt groot aangepakt en dat is echt leuk en de moeite waard om daar te gaan kijken. 18 en 19 juli. En 19 juli is natuurlijk ook in Oppig het Zaddelaf. Het Zadelaf. En dat is ook een leuk shuttersfeest. Ja. Ook met ook heel veel shutterieën. Hè. En dat is het federatiefeest, hè, een bepaalde afdeling. Hè. Ja. Ja. Leuk. Ja. Ja, ik ga toch nou de middeleeuws Montfort. Ik ga ridders kijken. Ridders en jongvrouwen. 18 en 19 juli in Montfort. Movert. Montfort. Daar komt bij Max vandaan, hè. Ja. Max Verstappen, ja. En dan schuif ik door naar 25 juli. Oh, wacht. Oh, Wacht. zit er nog een tussen? Wacht. Want 20 juli kunnen we op het Kerkplein in Lanaken Gers doen. Gers, Ja. spring maar achterop bij mij. Achterop mijn fiets. Ja, dat is hem, hè. Ja. Ja, een Belgisch spreukje gelukkig, hè. De vriend geloof ik tegenwoordig op het België, hoor. Vrienden zou wel getrouwd zijn. Ik geloof niet dat het... Ik zie hem nog beginnen met zijn liedje. Ja. Spring maar achter. Dat was meteen een succes, hè. Ja. Hartstikke leuk. En waar is dat? In Lanaken. In Lanaken. Ja. Nou, het is vlak over de Pearl, bij Maastricht. Ja. Nou, Nu fantastisch. mogen ze naar de 24e. 24e? Ja, dat is het chique, Ramuin. En Ramuin is het Open Air Festival in de Weerstand. Ja, dat is ook een hartstikke leuk gebeuren. Sowieso een hele leuke locatie. De Weerstand. En er is ook een Open Air Festival met foodtrucks en weet ik wat allemaal. Ja, dat is booming, hè. En diverse podiums. Dus voor iedereen gaat wils, denk ik. Maar ik zou 25 juli daar eens gaan kijken. Nou, ik ga liever naar Kasteel Terborg 24 juli. Terborg? Ja, ik ga naar de Bee Gees daar. Oh, ja. Terborg, dat was laatst het spektakel rond de bokkeriers. Ja. Maar nu zijn door de Bee Gees. Kost wel centjes, hè, mevrouw. Dat zou wel een klein ticketje kosten, joh. Ja, Maar ja. ik heb de prijs ik vond- gezien. Ja? Ja. Oh. Maar dat maakt niks uit, want er is natuurlijk ook gemeen. Er is niet alleen de Bee Gees, maar er is ook een tributeband van een andere groep, volgens mij Direct of zo. En daar kan ze ook tickets kopen waar eten en drinken bij zit. Oh. Kijk, en dan zeg ik van, nou ja, toch maar eten. Ja. Dan kan ze het ook zo combineren. Ja. In En als je Terborg. nog het vakantiegeld over hebt, dan aan de huls van de Bee Gees. Ja, zeker. Maar ook een prachtige locatie en er is genoeg parkeergelegenheid. Dus ook leuk om naar Shannon te gaan in Kasteel Terborg. En 26 juli is in een ander kasteel, in Borg, is de grote kunstmarkt. Ah. In het kasteelpark. Dat is ook waar de Dirkes zijn. Daar kan ze gewoon kijken naar een kunstmarkt. Ja, we hebben echt veel genoemd, hè. Ik heb ook nog het leuks. Oh. Net over de grens. In Duitsland deze keer. Een oldtimer picknick. Oh, In juli. wat chic. Dus dat is best wel grappig. Dus ja, dan zitten ze allemaal romantisch op een ouderwets kleedje. In Ja. ouderwetse rock'n'roll-achtige kleding. Zitten ze heerlijk te picknicken. En het publiek kan dus hun mooie oldtimer aanschouwen. Dus, In juli. In juli, ja. Juli, dat is grens Duitsland, wel zo'n beetje zo naar ook, hè? Ja, Ja. maar ja, dat leek me ook echt grappig om te zien. Ja, ook heel bijzonder, hè? Toch? Ja. En, ik weet niet of ik nog in heb, maar ik heb ene om af te sluiten. Zeg het maar. En dat is 31 juli in Diepenbeek. Dat is toch bij Bilzen, Maastricht, toch? Je gaat over de Pearl België. In Diepenbeek is
het grote festival Boer zoekt bier. Oké. Boer zoekt bierfestival. Ja, wie het wil zinnen. Het is 31 juli en dat is ook een ganse happening met muziek en van alles te doen. En het wordt gewoon een groot feest daar in Diepenbeek. Nou, dan hebben ze wel concurrentie van Rijkem. Want in Rijkem is 31 juli de Schusterfeesten. En ik denk dat dat ook over een pilsje gaat. Ja. En met een schoenparty hebben die erbij. Och, jongens. De ganse maand juli zeg ik, blijf niet in de boot, maar trek er op boot. Ja. Echt, er moest echt erop boot gaan. Er wordt zoveel georganiseerd en het is ook leuk voor de organisatoren als er veel publiek op afkomt. Maar de zus wel, ja, we hebben een beetje een verdeling gemaakt, ook met de datums en niet te veel op één dag benoemd. Maar gegarandeerd dat heel veel dingen samenvallen. Maar het is maar net hoe ze van hils. Ja. En gang daar naartoe hoe ze van denkt van, ja, dat zou ik wel eens willen zien. Want ik denk dat ik dat in juli met dat oldtimer gebeurt, dat ik dat wel heel leuk zou vinden. Ja, dan gaan we dat toch doen. Gaan we naar picknicken, hè? Ja. Ik gewoon lekker met Shell Savelkoel de Maas over. En dan hoor ik de Maas weer roesje. Ja? Dat is het schoonste wat is. Gaan we dat doen? Het is mijn heimat, vlak aan de Maas, waar ik nu van gaan zingen. Want het is altijd het schoonste geweest, wat mij het leven kost brengen. Wie een droom, zie ik de stroom, door mijn Limburg drijven. En met plezier zing ik dan weer, het is hier zo schoon te verblijven. Hoor ik de Maas weer roeschen, wil ik met nemen douchen. Voel ik mich wie in het aardsparadies, dat kan ik niet missen, voor haar geen prijs. Hoor ik de Maas weer roeschen, wil ik met nemen douchen. Zing ik tevreden, dat zit mij geen bloot aan de Maas, daar is het goed. Heb in mijn leven veel reizen gemaakt, dekker nou prachtige streken. En bij de wien mich toch heel goed vermaak, ook het natuur schoon bekeken. Al koos mich de Rijn met zijn wien nog zo goed bevallen. Toch word ik weer blij als ik bij die van heven schoon hoorde kallen. Hoor ik de Maas weer roeschen, wil ik met nemen douchen. Voel ik mich wie in het aardsparadies, dat kan ik niet missen, voor haar hele prijs. Hoor ik de Maas weer roeschen, wil ik met nemen douchen. Zing ik tevreden, dat zit mij geen bloot aan de Maas, daar is het goed. Hoop dat ik nooit meer hier weg hoef te gaan, waar eens mijn weg heeft gestangen. Schoon is mijn Limburg vlak aan de Maas, daher gaat heel mijn verlangen. Al gaat het mij goed, al gaat het mij slecht, hier wil ik altijd blijven. Geef mij de Maas en zien Canada's, dan kon er van mij alles krijgen. Wil ik de Maas weer roeschen, wil ik met nemen douchen. Voel ik mich wie in het aardsparadies, dat kan ik niet missen, voor haar geen prijs. Hoor ik de Maas weer roeschen, wil ik met nemen douchen. Zing ik tevreden, dat zit mij geen bloot aan de Maas, daar is het goed.
Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Het roesje van de Maas. En dat roesje van de Maas, dat brengt ons bij de vanuit, de tradities, maar we gaan het eigenlijk hebben over zwemmen. Toch? Gewoon zeggen, dat is van de Winterpodcast. Ja, het is een winterpodcast, maar we hebben het nu omgedoopt tot... Zwemmen van Venray tot Klummen. in Klummen, dat liggen bij de bergen. Ja, maar het rijmt. Ja, maar- En ik ken toch ook een boetezwembad ergens in de regio Klummen, bij Voerendaal of Heilige. Ja, dat klopt. Bovenop de berg, oké. Maar, Die hebben zelfs een liedje daarover. Ja, dat komt dadelijk. Ja, dat komt dadelijk. Ja, Dustin, daar had er een liedje van gemaakt en dat kon ik dadelijk ook starten. Zwemmen en klummen, dus ja, Twiba kent het wel. Maar Shadens los, wat heb ze gevonden? Een boetebad natuurlijk, hè. Mhm. En Fun Beach in Paneel. Een paneel, ja. Ja, dat is een openlucht. Ja, dat is eigenlijk een Maasplas, denk een ik. Maasplas, of hè. een uitloper van de Maas, hè. ja, maar goed georganiseerd, hè, want daar is natuurlijk een dagstrand, hè, was ik naartoe in schoon. Wel betaald, Ja, maar wel heel proper. ja, dat klopt. De entreprijzen variëren, dat ligt aan het seizoen en of ze hem al van tevoren kopen of aan de kassa. Die zitten tussen de 10 euro en de 16 euro. Dus dat ligt een beetje aan het seizoen. Een luxe badje met een parasol, twee lichtbedden, is 35 euro voor een ganse dag. Maar dat is wel een beetje de luxe versie. Je kan ze ook een los strandbedje, een gewoon kunststof voor 12,50 per dag te huren. Wat ik leuk vond, is dat ze een jaarabonnement al kunt krijgen met gezichtsherkenning. Dan krijg je het voor 80 euro. Zonder gezichtsherkenning, dan krijg je het voor 100 euro. Maar ik vind het best een schappelijke prijs, want dat hebben ze dus in principe zo goed. Moet ik dat dan aan het gezicht of wat? Als ze zo wie in het liedje vroeger kop wie de kloon, dan krijg je korting. Nee, oké, ja, het zijn wel details, hè. Ja, Toch? maar ja, er moest wel zijn Fun Beach, kent ze inderdaad zwemmen, maar het is wel veel breder als zwemmen, hè, want ja, dat is een compleet aquapark, hè, met allemaal van die opblosbare attracties. Er zijn waterfietsen, kano, subs, een superglide. Ja, s'avonds is er nog een beachclub. Ja, alles voor de geit amuseren Ja. van een dag op het water, hè. Ja, aan ene zie kan je dus ook echt met een touw afgezet voor de ini-minis. Ja, Let wel goed op, want best er ooit geweest en gij ze nog eens terug. De ingang is veranderd en de route naar de ingang. Want er is een nieuw entreegebouw en Oké. daar ligt dat aan. oké. Nog immer is parkeren gratis. Dus ja, het is vind ik, het is niet super goedkoop, maar het is wel echt veel vertier. Ja. Ja, en die zwembaden, die hebben nog een highlife, hè. Die hebben nog highlife. Wat zal gulpen bliezen dat Mozaka nog open is, hè. Ja. Want dat wordt toen kantje boord, hè. Maar als ze nu de bezoekersaantallen zien, ja, logisch, hè, met dit warme weer, hè. Ja, dat wordt gewoon overweldigend, hè. Overweldigend. En ook fijn dat het dan toch weer een start kunt maken, hè. Moesten ze even hosten. Ik zie het. Oh god. Moeten ze even drinken. Moeten drinken, hydrateren, hè. Ja, dat is goed. Hydrateren. Dat doen ze op het WK ook. Gaan ze eerst we gewoon ook even gaan drinken. Gewoon even drinken. We zijn al meer dan 20 minuten aan de gang, hè. Ja. Ja, we moeten drinken. Even naar de reclame en dan gaan we gaan drinken, hè. Ja. In het hart van Limburg, waar keizers, koningen en koninginnen opstaan, schutters verenigd als één, eer, strijd, vastberadenheid voor de zege, de overwinning en wie wint, schreef geschiedenis. Dit is traditie, dit is het OLS. Geer luistert naar Drobhoed, de podcast. Niet te chic, niet te strak, gewoon goed gezelschap.
Zo, nou hebben we eens even iets gedronken. Daar zit reclame tussen natuurlijk. Doen ze op het WK ook allemaal. Hè. Ja. En we doen over de podcast ook. Hè. Ja. Want als ze eigenlijk een druk moeilijk is van het kallen, dan moest ze even hydrateren, zeggen ze dan. Ja. Hydrateren. Hè. Maar we hebben het over het zwemmen. En het zwembaden, dat de highlife is. Hè. En dan hebben ze ook bijvoorbeeld dat door vrijwilligers gedragen zwembad in Geul. Ja, dat klopt. Dat is een zwembad, daar kan ze er lid van maken. En dat kost dan per jaar. Maar er is ook een voorwaarde dat iedereen die er lid van is, zijn steentje bijdraagt. Met bijvoorbeeld onderhoud, met de entree te bemannen, toezicht te houden op het zwemmen gebeuren. Ja, zo noem maar op, hè, zo nog van alles. Hè. Ja, en wat is er nu gebeurd? Hè? Dan zijn ze dus 's nachts over de hek gegaan. En daar hebben ze in het water geplonged. En ja, soms denken ze ook van oké. Dat deed we vroeger ook, dat hè? deden we vroeger ook. Maar dan moest er niks gaan slopen. En dat is wel zo jammer. Want ja, een zwembad wat door vrijwilligers onderhouden wordt en gedragen. Ja, die moeten niet 's morgens eigenlijk door kapotte meubilair aantreffen wat ze in het water hebben gegooid. En dan moesten dat allemaal van de boom moest gaan houden. Omdat ze zich dat machine pijn aan kunnen doen. Nou ja, dat gaat dan weer te weten. Ja. En ja, het zij zo. Hè. Maar dat is bijvoorbeeld een van die zwembaden waar ze dan ook terecht kent. Maar dan moest ze zich lid maken. Hè. Ja. En voor de rest, ja, her en der in de provincie natuurlijk overal ook inderdaad de Maasplassen. Wel voorzichtig zijn, hè, want er zijn bepaalde voorwaarden. Sommige gebieden mogen ze niet zwemmen van de Maas, hè, want dat zijn dan bijvoorbeeld die vaargeulen wat ze dan nog hebben gemaakt. Maar ook stukken waar behoorlijk het stromingstijd. En het is onlangs weer misgegaan. Hè. Of ook in de natuurwateren waar mensen ingaan voor af te keulen die eigenlijk nog niet echt goed kunnen zwemmen. En daardoor in de problemen komen. Hè. Ja. Of kramp krijgen door het koude water, hè, wat zich dan naar binnen op de spieren slijten. En zo gebeuren eigenlijk allemaal het ongelukjes. Dus gang wel naar het water als het te warm is, maar kijk uit dat ze dan wel in een beetje vertrouwde omgeving zit, of in ieder geval waar genoeg toezicht is. Hè. Precies. Ja. En dan doen we volgende week weer een andere eventjes. Volgende maand. Volgende maand, hè, in augustus. Hè. Ja, doen we Augustus. weer een andere droet halen en eens eventjes gaat extra over kwabbelen. Ja, zeker, zeker. En ondertussen kan ze wel al lekker langs het water naar de bootjes kijken en zo. Ja. Of visje, kent ze ook, hè. Ook leuk, onder een buimpje. Maar we gaan eerst met Dustin gaan voor zwemmen en klimmen, toch? Ja, zeker. Ja, zeker. We gaan naar klimmen, we gaan lekker zwemmen en klimmen. We gaan door. Wat een leven. Hey tijger. In de jungle van de stad besticht de tijger van de bar. Die stijgt achter de tap, vond s'ovens laat door in de nacht. Neem eens kind, ik kriegen, ik best helemaal van mij. En is er een leuk feestje, dan voel ik me verplicht. Ik ga zwemmen, met tijgerklubben. Kijk in die ogen, kan ik niet benummen. Ik ga zwemmen, door nooit mijn hummer. Mijn gedachten zijn niet uit te gummen. Ze proberen
diploma's. Ik zeg het niet zomaar, kom maar op uit en verroepen nooit homa's. Kon ik zwemmen hier in Klummen, maar er is geen niks zwemmen. Zorgie, zonder hummen. Dik is helemaal met typen en ik los mich zo geneten. Duikbril op en verduiken in het diepe. Go zwemmen, met tegen glummen. Kijk in die ogen, kan ik niet benummen. Ik go zwemmen, door nooit mijn hummen. Mijn gedachten zijn niet uit te gummen. En kent ze wel blijven zwemmen. Als ze een beetje vooruit kijkt naar het weer voor de zomerperiode. Ik ga nog eens een beetje vertellen over juli. Het minder goeie nieuws is dat we in de loop van de avond morgen even een kleine regenzone over ons heen krijgen. Maar ja, de natuur heeft het nodig, al zal dat nog te min zijn. Maar de volgende week loopt het weer langzaam op richting de 30. Het zou zelfs nog het terug herkennen gaan. De ganse week eigenlijk tot een 11, 12 juli 30 graden. En daarna, einde juli, richting augustus, is het iedere dag zo'n beetje half bewolkt en zo rond de 24 graden. De ene dagen 23, de andere dagen 27, maar gemiddeld 24 graden. Nou, Nou, dat is toch een aardige zomerscore. ja, het ziet er niet verkeerd uit. Juli, de vooruitzichten tenminste. Dat is natuurlijk super lang, hè. Ja. En regenzones, daar kan ik nu helemaal niet over zeggen, want die ken ik tegenwoordig niet eens, hè. Ja, op de Paar radar. dagen Ja. bijna uitlezen, dus daar ga ik niet specifiek over vertellen. Maar over het algemeen dus, nu naar dit gaat lagere temperaturen, klimmen ze na het volgend weekend of na dit weekend 4, 5 juli weer een beetje op, tot 11, 12 juli. En dan zakt het weer naar normalere temperaturen rond de 25. Nou, fantastisch. En dan wil ik ook nog even dichter op wijzen. Of althans, ja, ik hoef dichter niet op te wijzen, want dat hebben ze het zelf gemaakt. Maar op de website www.limburgsweermeidje.nl daar staat zelfs een jaarvoorspelling. Ja. Ja, en nu heb ik daar toch al eens voorzichtig naar gekeken. Maar ik moet zeggen dat ik wel gerustgesteld ben. Ja. Want er zit er echt niet wie het neven. Nee. Ik ga er niet wie het neven. Nee, maar ja, dat heb ik ook eigenlijk heel veel bronnen samengevoegd. Ja. Alle bronnen eigenlijk die ze op internet functie, van jaargegevens en andere weerkundige details die wetenschappers weer vertellen, heb ik in de mix geblend. Ja, ja. En daar heb ik een... Ieskluntje erbij. Ja, ook. En daar heb ik dus mijn eigen visie al begin december vorig jaar op losgelaten. Ja. Die heb ik dus gewoon op de gok geplaatst. En ja, tot nu toe liep het aardig te kloppen. Nou, ik denk dat ik ook eens gewoon inzetten op andere dingen voor op te gokken. Als ik er nooit niet zo niet nergens zit. Nee, fantastisch, fantastisch. Ja, dus echt, lees het eens op de website van het Limburgs Weermeidje. En ik heb ondertussen, wist ik het weer was het voorspellen, heb ik de koelbox gevuld. Ik heb de koelelementen erin gedaan. En ik heb me een leuk blusje aangedaan. Ik zet me dadelijk een rete heutje op. En dan wil ik dich uitnodigen om met mij samen in de cabrio te gaan picknicken. Oh. Is dat een goed idee? Ja. Ja, zeker. En dan gaan we daar met afsluiten. Want Ruum Ves, de Limburgse rapper, die had een liedje gemaakt, Cabrio.
Gezellig. Gaan we dadelijk naar luisteren. En wat zeggen we nu? Hebben we rug verrast? Dan luistert je vast De volgende keer weer. naar onze nieuwe podcast. Hoi hoi. 1 augustus, dan komt de nieuwe. Hoi hoi. Noem ik Sanina, ik ben al dood vanaf de wiegman. Flow is vettig, net de olie van een frietpan. Just wie vleuger in de moesem, kom ik spitten man. Shit is warm, wie de tropen fucking hinderplan. Ik kom met hip hop voor die hoeba's. Denk nog lang niet dat ik stop met de troeba's. Kom hoe een durp hoort, kanaal bekans de maas raakt. En kom ze boete, heb ze zeker weet de aanspraak. In de mix, snel op de zeiken, neem ik blaaskaak. Neem dat soort types op de korrel, fucking kaas vaak. Boeren kinkel uit de lim, bourgeoisie. En dichte shit met deze kakofonie. Dit is niet voor airplay of streams, maar gewoon voor helle rhymes en beats. En neem eens die tapes in hang. Je kent alleen maar spieken via Instagram. Rondje in een cabrio. Witte hovenliters in een patio. Diezelfde truc horen op de radio. Voor wie van nieuwe tracks is er animo. Rondje in een cabrio. Witte hovenliters in een patio. Diezelfde truc horen op de radio. Voor wie van nieuwe tracks is er animo. What up, ik kom bijna zo van Bak One. Misschien stadig wel een movement zo wie Bak One. Steek me net goed voor een kenske zo wie Taf Sam. Hocus focus op de beat, Pilates pas man. Woef woef, gekke dagen, wat verrast dan. Labradoodle op mijn tafel in de klaswand. Kijk op afstand naar de wereld wie een marsman. Smol voor hiphop zo wie boter in een bakpan. Zelfverzekerd pak mijn rol nu wie een lachmachoen. Onuitgebrachte pokus neem ik wachtmachoen. Lap altijd heller dan de klok zo wie bij jachtseizoen. Trek nog altijd hel van leer maar altijd met fatsoen. Zeg de boeker dat er eerder reageren op. Uitgenuttigd voor een denk van weer een shot. Om er mijn leven weer ik help lief alles geven tot. De blik van klasse nimmer past die in mijn verre vod. Rondje in een cabrio. Witte hovenliters in een patio. Diezelfde truc horen op de radio. Voor wie van nieuwe tracks is er animo. Rondje in een cabrio. Witte hovenliters in een patio. Diezelfde truc horen op de radio. Voor wie van nieuwe tracks is er animo.